Hallo jongen. Kom eens. Zo lekker. Dit is Dior. Kom maar. Geen hoene- of kattenpension, maar een vakantieopvang van vogels. Jeannette Ophuus van de Harkema verzorgt het naast haar beste speciaalzaak allerhande vogels. En krijgt hield iets meer oorvragen. Nou ja, dat is ook wel bijzonder. Daar ben ik net volle meer. Want ik begreep hem ik vanwege de verhalen van de klanten natuurlijk die binnenkomen, die bellen. Op zich, het is een beetje op me aankomen. En zelf vind ik het gewoon prachtig om te doen. In eerste instantie die ik alleen nog gewoon herplaatsing. Maar ja, langzaam krijg je steeds meer vragen naar je opvang tijdens de vakantie. Dus ja, dat is wel heel leuk. Dus stiekem een beetje favoriet. Ik ben begonnen met 2 treien, nou, rustig gewoon bouwst het op. En ik ga 2 weekjes lang sowieso 18 hoorn. Voor de meeste vogels is het net goed als ze alleen nog thuis blijven. Wils de eigenaars op vakantie binnen. De oorvragen van vakantieopvang komen oeralwij. Sommigen uit de regio houden meestal met meren, met dragen wij wel. En het merendeel komt eigenlijk van Vierens. Dus nou ja, wat is van Vierens? Dus Almere, Lelystad, terwijl Overijssel, die hoeken op. Dan bellen ze toch wel via de website, weet ze me dan gelukkig te vinden. Jeannette wil haar opvang in Kwatten mogelijk uitbreiden. Het smiet wel wat extra centen op. Maar vooral ik een protte willen. Ze maakt natuurlijk een heel dikke bende van. Dat vind ze natuurlijk prachtig, altijd maar slopen. Maar voor mij zorgt het er wel voor dat ze gewoon voldoende eruit halen. Dat de vogels het gewoon uit zin gaan. En als ze dus een leuk wat ruimte aankerst om lekker even te vliegen en hun vleugels te strekken en te dwalen te litten wat ze kennen.